plezier. Yes! Hey. Kom maar! Ja, we zijn er heel erg blij mee. Super blij zelfs. Ja, want hoeveel dagen moesten jullie dicht zijn? 107 dagen afgeteld. Ja, dus dat was een behoorlijke lange tijd. Veel te lang. Jullie moeten voldoen aan voorwaarden. Wat moeten de mensen allemaal doen als ze hier binnenkomen? Waar moeten ze rekening mee houden? Ze moeten in ieder geval zeker weten dat ze niet ziek zijn. Laten we dat voorop stellen. En daarna is het natuurlijk de hygiëneregels die we opgesteld hebben. De 1,5 meter afstand die ze moeten proberen te hanteren. Tijdens de sporten is het niet meer verplicht om die 1,5 meter aan te houden, maar ze moeten er wel voorzichtig mee omgaan natuurlijk. Ja, absoluut. En ook zorgen dat de handen altijd zuiver zijn, dat de toestellen netjes zuiver gemaakt worden voor en tijdens na het sporten. Ja. Gaan jullie als politieagentje opnemen? Nee, dat willen we niet. We zullen natuurlijk wel alles in de gaten houden, maar om echt als politieagent op te treden, daar hebben we natuurlijk geen zin in. Ze moeten wel lekker aan het sporten gaan met iedereen. Ja. Ik ben heel blij met het sporten. We hebben nog een tijdje buiten gedaan. Nou is het wel heel fijn om binnen te beginnen. Daar ben ik ook vandaag heen. Ja. Is er een beetje om te steunen? Ook om te steunen natuurlijk. En voor de gezondheid natuurlijk. Hè. Dat doen we er allemaal voor. Ja. Je maakt geen zorg dat het misschien toch niet helemaal zo veilig is? Nee, ik maak me nergens geen zorgen over. Nou, ze hebben goede maatregelen genomen. Er staan allemaal stippen op de vloer. En iedereen kijkt sowieso toch wel goed, want iedereen weet ook wel wat het inhoudt. Dus ik ben er niet bang voor dat er te veel mensen heen zullen zien en dat er wat gaat gebeuren.